Deze plaat kwam tot stand dankzij de medewerking van Nick Roman en Pierre van Dormaal gitaar, Evert Vergees bas, Guidolo klavier en Bruno Castellucci drums. Blazers waren Willy van der Wallen, Jeannot Morales en Marc Mestre. De strijkers stonden onder de leiding van Albert Spegel. De mondharmonica werd bespeeld door Charles van den Berg. Stella en Patricia deden de stemmetjes. De techniek werd verzorgd door Pierre Jonkheer, geassisteerd door Marc Maarskalk. Willy Janssens schreef het arrangement voor De Koning Vivat en speelde accordeon. Arrangementen, speciale effecten en productie Leo Kaerts. Met dank aan Roos Vliegen, Paul Moens en als speciale gast Urbanus van Anus.